Ik ben Feit en welkom bij deze nieuwe video. Leuk dat je kijkt. En vandaag gaan we deze gewoon van het vorige WK pakketjes van de voetbal openen. Ik heb er 3 en ze heten de Belgicones. Ella. Oh, zo. Oké. Er kunnen stickertjes zitten, kaartjes, tatoeages. Ik weet het niet, joh. Oké, dit is een tattoo. Een hartje. En dit is een sticker. Voilà, dat is het eerste pakket. Deze video kan niet zo lang duren, maar dat is natuurlijk niet erg, hè. Als er maar een video aan staat, toch? Ja. Als ik hem niet open krijg, dan gaat het nog wel lang duren, inderdaad. Ja, voilà. Oh, dit vind ik tof. Dit vind ik leuk. Oh my. Oké, ik ga niet zo. Sorry. Dit is het tattoo. Ik weet niet wat ze proberen te tonen, maar ik zie er niks in. Allee, of een stier of zo, kijk. Een stier of zo, ik weet het niet. En dan hebben we deze leuke sticker en die vind ik echt heel vet. Sorry dat deze video misschien niet super lang zal duren, maar dat is niet erg. Laatste pakje. Ach, ik vind deze zo leuk. En ja, deze vind ik ook tof. Het is alsof de hartjesbal een staart heeft. En het is zo. Hallo. Obi-Wan, help me met het openen. Oké. Vlogen eruit. Hup. Oh, dit tattoo vind ik zo leuk. Kijk, joh. Toch helemaal goed. En de sticker is ook super tof. Ik vergiste me met dat ik zei dat er kaarten konden inzitten. Maar ik ben heel blij, jongens. Ik toon ze nog heel even wat ik allemaal heb gekregen. Eerst zal ik de stickers tonen. Deze. En deze. Deze vind ik zo cute. Dan de tattoos. Deze gekke nar kan je het wel noemen. Dan dit leuke harty. En dan diegene waar ik niks van snap. Deze denk ik stier. I don't know. Maar ik weet niet of ik de video nog ga verder maken. Nee. Want dit was mijn enige plan. Ja, ik maak pas video's zoals ik plannen heb. Hè. Daar kan ik niks aan doen. Dus dit was de video. Hopelijk vond je het leuk. En dan kan ik nog maar één zeggen. Adios.